De volgende lezing staat de relatie mens-rivier vanaf een lange termijn perspectief centraal. Landschapsgeschiedenis wint vaak bij een lange termijn perspectief en juist de archeologen die 250.000 jaar geleden teruggaan in de tijd zijn bij uitstek degene die dat ons kunnen leren. Eelco Rensink is archeoloog, gespecialiseerd in de vroege prehistorie en sinds 2000 werkzaam bij de Rijksdienst van het Cultureel Erfgoed. Hij overziet alle archeologische opgravingen in Zuid-Nederland. Eelco, mag ik jou het woord geven? Ja, goedemorgen iedereen. Zoals gezegd, mijn naam is Eelco Rensink. De verwachtingen moeten wel heel hoog zijn dat ik alle opgravingen in Zuid-Nederland overzie. Ik kan u zeggen dat is niet het geval. Want er gebeurt zoveel op archeologisch gebied, maar voor de Maaswerken, dus het Nederlandse of het Limburgse Maasgebied, nou hebben we toch wel een aardig overzicht vanuit onze taken, vanuit de Rijksdienst. 20 jaar betrokkenheid bij de Maaswerken en alle archeologische onderzoeken en dat doe ik vaak met mijn collega Elle Vrenegoor, hier ook in de zaal aanwezig. En dit verhaal is eigenlijk ook mede namens haar. En ik ga me met name richten op de kantelpunten. En ik besef dat er een aantal overlap zit met het verhaal van Leo van zojuist. Maar dat is eigenlijk ook wel heel erg logisch, want landschap en bewonersgeschiedenis zijn nauw met elkaar verweven. Met name in dynamische landschappen, in rivierlandschappen. Dus een aantal elementen, componenten van de lezing van Leo, die komen ook weer in mijn verhaal terug. Maar wel vanuit een ander perspectief, namelijk in het licht van die kantelpunten. Allereerst onze taak. Ik begin met de kantelpunten ongeveer bij sheet 8 of 9. Ik wil eerst even toch het algemene kader aangeven. Omdat ik ervan uitga dat er toch mensen in de zaal zitten die dat kader niet kennen. Lijkt me goed om dat toch nog even te benadrukken van wat we nou in die 20 jaar hebben gedaan. Vanuit welke uitgangspunten we hebben gewerkt. Onze betrokkenheid heeft te maken met het convenant wat wij met Rijkswaterstaat hebben. Daarmee spelen we ook een rol bij de archeologie in de Maaswerken. En het gaat om de AMZ-cyclus, de archeologische monumentenzorgcyclus, om daar op een goede manier invulling aan te geven. En ja, dat bestaat uit verschillende componenten en verschillende type onderzoeken die daarmee verbonden zijn. Ik zet even mijn bril op, want dan kan ik het hier zien. Dus we willen graag weten, zo vroeg mogelijk bij ruimtelijke planvormingen, van zit er archeologie en wat is de waarde van archeologische vindplaatsen. Dat is een belangrijk onderdeel. Het waarderen van archeologische vindplaatsen, dus wel of niet behoudenswaardig, et cetera. En vaak heb je of behoud in situ als dat mogelijk is, anders behoud ex situ, dat het opgegraven wordt. Maar er zijn natuurlijk ook gebieden die vrijgegeven worden uit archeologisch oogpunt. Een stukje kwaliteitsborging, hoewel heel veel bedrijven heel goed weten wat ze aan het doen zijn en het vaak een interactief proces is om tot een goede kwaliteit van archeologische onderzoeken te komen. En voor Rijkswaterstaat, maar ook de ontgronders, heel erg belangrijk dat er geen vertragingen in de projecten optreden. Daar proberen we ook zo goed mogelijk over mee na te denken en te komen tot goede oplossingen. Nou, met Rijkswaterstaat hebben wij in al die jaren vaak voortgangsoverleg gehad, voornamelijk in Maastricht. Er is een wetenschappelijk beleidskader geschreven in 2004. Dat was denk ik heel erg goed dat dat op dat moment gebeurde na afronding van de karteringen, om te kijken van hoe gaan we nu verder in de opgravende fase van al die onderzoeken. Wetenschappelijke begeleidingen, selectiebesluiten die deels ook bij ons in Amersfoort zijn genomen. En met het consortium Grensmaas werken we ook al jarenlang samen op basis van een samenwerkingsovereenkomst. En ik heb dat altijd als zeer prettig ervaren. Dus een aantal van onze activiteiten.
toch ook even benadrukken van dat dit een enorme uitdaging was, zo eind jaren 90, begin van het nieuwe millennium. Want je hebt met enorm veel plangebieden te maken en met een enorm ruimtebeslag. Het gaat echt om honderden, zo niet een paar duizend hectare waar ingrepen waren gepland. En dat aan de oevers van de Maas, in dat dynamische rivierlandschap, van hoe ga je daar nou archeologisch mee om? Welk perspectief hanteer je? Hoe zorg je ervoor dat je uiteindelijk toch die kenniswinst wil behalen die wenselijk is op basis van dat wetenschappelijk beleidsplan? En ook vanuit het besef dat mensen in het verleden heel graag nabij water woonden en heel graag bij rivieren hun activiteiten wonen, begraven, economische activiteiten, et cetera, uitvoeren. Dus een grote opgave, je kan ook weer zeggen een hele mooie uitdaging, waarmee we met een groot aantal mensen en met name ook met de archeologische bedrijven zijn begonnen. Toch nog even 2 dingen die ook van belang zijn. Vanuit de archeologische monumentenzorg, PET, proberen we altijd behoud in situ na te streven. Als de dingen niet verstoord hoeven te worden en we kunnen het uitsparen in het landschap, laat het vooral liggen, zodat eventueel latere generaties archeologen daar onderzoek kunnen doen. Wordt het bedreigd, het wordt vergraven en er zijn geen andere oplossingen, dan wordt het opgave. En dat we ook in die 20 jaar, nou zeg 18 jaar, weinig aandacht hebben besteed aan het historische geografische landschap, omdat dat niet in ons takenpakket zat. En nu terugkijkend vind ik dat eigenlijk jammer en min of meer een gemiste kans, dat we dat historische cultuurlandschap eigenlijk minder aandacht hebben kunnen geven. Nou, iets over de vindplaatsen. Ik heb vindplaatsen, dat kunt u zien, even tussen 2 aanhalingstekens gezet. Want dat raakt de definitie van wat is een vindplaats. Nou, daar kunnen we ook een congres aan houden, maar dat gaan we zeker niet doen. Vindplaatsen hier zijn vooral vondsspreidingen aan het oppervlak. En die kunnen soms meerdere perioden betreffen. Heel groot zijn, van soms wel 10, 15 hectare, wat dan een vindplaats is, maar waar heel veel verschillend fondsmateriaal in zit. Wat een reflectie zou kunnen zijn van verschillende complextypen, een nederzetting of een grafveld of iets dergelijks. Nou, u ziet hier een aantal aantallen en dat geeft nogmaals aan dat we met heel veel ruimtebeslag te maken hebben, ook als het gaat om de vindplaatsen in termen van aantallen en de aantallen hectare die daarmee gemoeid zijn. Dat onderzoek wat in de afgelopen iets meer dan 20 jaar is uitgevoerd, heeft natuurlijk geleid tot heel veel rapportages. Nou, dit is een stapeltje, maar die kunnen we nog veel hoger maken. Er liggen echt heel veel rapporten voor, deels van karterend onderzoek, waarderend onderzoek, gravend onderzoek, dus de stappen van de archeologische monumentenzorg, maar ook specialistische onderzoeken, want er is heel veel samengewerkt met aardwetenschappers, archeobotanici en dergelijke, die ook hun bijdrage hebben geleverd. En dat is ook wel iets om toch te melden, dat als je met zo'n groot project bezig bent, wat zich uitstrekt van zeg Maastricht in het zuiden tot aan Mook in het noorden, dat je moet waken voor versplintering van al die onderzoeksresultaten die uiteindelijk niet meer bij elkaar komen en dat het losse rapporten blijven. Vandaar ook dat we uiteindelijk hebben ingezet op een synthese, wat Leo ook op het eind van zijn presentatie liet zien. Nou, dat wetenschappelijke beleidsplan uit 2004, dat was eigenlijk een soort fundament van het gravende onderzoek in de Maaswerken, om daar sturing en richting aan te kunnen geven. Wat daarin belangrijk is, is het uitgangspunt, dat kunt u lezen, maar dat zijn ook die onderzoeksthema's die daarin benoemd worden. En heel erg belangrijk is dat we gekozen hebben voor een landschapsarcheologische invalshoek. En dat betekent dat we altijd hebben gezocht naar raakvlakken tussen landschap, landschapsgenese, bewoningsgeschiedenis en hoe dat zich manifesteert in het archeologisch bodemarchief. Dat is de pijler van het hele Maaswerkenonderzoek geweest in die 20 jaar. En dat heeft ook mede, denk ik, geleid tot de resultaten zoals we die vandaag presenteren, zoals Leo heeft gepresenteerd. We beschouwen archeologie en kleinere archeologische vindplaatsen niet als geïsoleerde elementen. Ik heb ooit geschreven losgeweekt uit een landschappelijke context, maar we proberen dat zoveel mogelijk in samenhang met de landschappelijke aspecten te beschouwen. En dat is ook hard nodig, wil je bepaalde dingen gewoon goed kunnen duiden en kunnen interpreteren.
Er zit ook een archeobotanisch onderdeel in, het abiotische landschap, dus de aardwetenschappelijke component. Die lange termijn perspectief, dat is ook van belang. Het gaat om 10.000 jaar bewonersgeschiedenis, of iets meer zelfs. Dat het Holocene Maasdal ontstaan is en dat vooral de Maaswerken ingrepen zich gebonden zijn aan die Holocene sedimenten. Dus 10.000 jaar bewonersgeschiedenis van een gebied wat bij aanvang heel weinig bekend was. Op onze indicatieve kaart uit die periode was het vaak als lage indicatieve waarde gewaardeerd, omdat we het gewoon niet goed wisten. En de rol van de Maas als transportroute, als eventueel grensrivier en dergelijke, maar ook als economische bron van allerlei economische activiteiten en alle dynamiek die daarmee verbonden is. Dat zijn een aantal thema's die in dat wetenschappelijke plan genoemd worden. Om het toch behapbaar te houden en te kijken van waar zetten we nou meer op in en waar zetten we minder op in en wat doen we op niet of op een hele laagdrempelige manier, zijn de gebieden die u in het tweede plaatje zag zijn geprioriteerd, zijn ingedeeld in een aantal klassen. En dat hebben we gedaan om de onderzoeksinspanning en daarmee ook het beschikbare budget zo goed mogelijk te verdelen over die verschillende plangebieden. Laat ik zeggen, daarin te zetten, ook financieel, waarvan we dachten dat de gebieden zijn waar we de meeste kenniswinst zouden kunnen halen. En het uitgangspunt daarvan was vanzelfsprekend alle uitkomsten van de archeologische karteringen die zijn uitgevoerd, maar ook met name de omvang van de te vergraven gebieden en de landschappelijke gaafheid daarvan. Dat is een heel belangrijk criterium geweest. En als je die criteria hanteert, nou hebben we een indeling gemaakt in 5 klassen. Klasse 4 kunt u in de context van vandaag ook gelijk vergeten. Dat was alleen voor de A73, voor de snelweg. Dat vandaag niet aan de orde is verder. Maar de bovenste klasse, klasse 1, gebieden met een hoge landschappelijke gaafheid en een hoge archeologische en landschappelijke waarde. Dat zijn echt de gebieden waar we het meest op hebben ingezet, waar de vlakdekkende opgravingen zijn uitgevoerd en waar ook de meeste kenniswinst van afkomstig is, zoals ook uit de presentatie van Leo kan worden afgeleid. Borgharen, even van zuid naar noord, Borgharen, Itteren, Lateraal Kanaal West, wat later weer een beetje uit de planvorming is verdwenen, Lom en Wel-Aaien. Nou, die andere categorieën geeft niet aan van, dat is allemaal minder belangrijk en daar doen we niks mee. Ook daar heeft archeologisch onderzoek plaatsgevonden, maar in een wat minder intensieve vorm of via begeleidingen of specifiek voor een bepaalde locatie. En klasse 5, dat geeft aan lage archeologische waarden. Ik zat er gisteravond nog even naar te kijken. Ik denk, nou, dat zou ik zo niet meer noemen. Het heeft een andere archeologische waarde, met name gericht op botanische datasets of eventueel archeologisch materiaal, maar dan van organische materialen. Dat hebben we als een soort vangnet in vooral de archeologische begeleidingen gedaan. En daar zijn ook nog een aantal resultaten uit voortgekomen. Het laatste plaatje, voordat ik met de beroemde kantelpunten begin, is dat we dus hebben gekeken, grootschalige ingrepen betekent grootschalig opgraven en zelfs ook zonsopgraven zonder archeologie, om een betere landschappelijke context te kunnen krijgen. Dat is een heel belangrijk uitgangspunt geweest. We hebben ook gekozen voor flexibele besluitvorming. In de loop van het proces hebben we altijd ruimte gezocht om dingen eventueel uit te selecteren of dingen juist weer in de selectie terug te halen, afhankelijk van voortschrijdend inzicht. Omdat wij van tevoren niet alles zo precies wisten. En gedurende het veldwerk zijn daar nog bepaalde keuzes in gemaakt. Dat is contra archeologische monumentenzorg in Nederland. Daar wordt vaak in het programma van eisen al van tevoren vastgelegd van hoe we gaan werken en welke vraagstellingen en welke gebieden dan, of deelgebieden worden opgegraven. Hier hebben we een hele flexibele manier van besluitvorming gehanteerd. Het kan ook zijn dat je ineens iets tegenkomt wat je niet verwacht en wat van nationaal belang is. Nou, dan zijn die gebieden toch onderzocht. In samenspraak met het consortium Grensmaas is dat ook op een paar locaties gebeurd. En we hebben natuurlijk ook de kenniswinst niet zozeer over bewonersgeschiedenis en kenmerken van het archeologisch bodemarchief, maar in termen van methoden en technieken, van hoe pak je dit soort onderzoeken nu aan. En dat heeft ook een hele ontwikkeling meegemaakt.
We staan nu veel verder, ook op dat onderdeel, dan 20, 22 jaar geleden. Nou, nog even het beroemde paardengraf van Borgharen. Dit was van tevoren allemaal niet voorzien. Dat kwam tevoorschijn bij het onderzoek, een grootschalig vlakdekkend onderzoek van een gebied met Merovingische graven. En ineens kwamen daar de eerste skeletdelen tevoorschijn. Toen bleek het om een paard te gaan en toen bleek het om 3 paarden te gaan. En uiteindelijk bleek het om 65 paarden te gaan. Nou, dit is echt internationaal belang, deze fondsituatie. We zitten in de 17e eeuw, het heeft met de belegeringen van Maastricht te maken. Heel veel publieke belangstelling, zoals u kunt zien. En dat zijn momenten om aan te schuiven aan tafel bij het consortium Grensmaas, om te kijken van hoe we dit toch op een optimale manier kunnen documenteren, kunnen bergen, in de uitwerking daar precies dat te doen wat nodig is om een goed verhaal te kunnen vertellen. Nou, dat zijn toevalsfondsen die gelukkig niet al te veel hebben plaatsgevonden, want anders zou het ook budgetair allemaal moeilijk worden. Maar in dit geval hebben we dat toch heel goed kunnen onderzoeken. Het Romeinse schip, wat je ook eventueel zou kunnen verwachten in een oude gulvulling, is niet gevonden. Dus dat scheelde weer. De kantelpunten. Dit was even het algemene kader. Kantelpunten. Ik dacht eerst van, het stond in het programma en ik ging mijn lezing voorbereiden van, ja, wat is nou een kantelpunt? Dus ik heb het even opgezocht in de Van Dalen. Een kantelpunt of tipping point is een moment waarop in korte tijd een hele grote verandering plaatsvindt. Toen zat ik gelijk al zo van, ja, voor de archeologie is dat dan eigenlijk wel aan de orde. In korte tijd een hele grote verandering. Want korte tijd, wat is dan een korte tijd? Nou, ik heb 3 voorbeelden gegeven waarvan ik denk vanuit mijn eigen archeologische kennis en mijn eigen archeologische perspectief, van dat zou je wel zoals een kantelpunt kunnen noemen. Het klimaat, aan het begin van het laat glaciaal, nou, dan zit je rond 13.000, 12.700 voor Christus. Dan ineens schiet de temperatuur omhoog. Het pleniglaciaal, de volle ijstijd zeg maar, van de laatste ijstijd is voorbij. En we gaan het laat glaciaal in. Nou, er zit een enorme stijging in temperatuur. Dat zou je als een kantelpunt als het gaat om klimaat kunnen noemen. Landschap. Nou, de insnijding van de Maas in oudere laatglaciale afzettingen, zoals door Leo ook benoemd. Zelfs in een tijdsbestek mogelijk van enkele tientallen jaren, wat je zei, maar misschien ook 200, 300, 400 jaar zou het kunnen. Geologisch natuurlijk een momentje van niks. Hè, dat zou ook een kantelpunt genoemd kunnen worden. Voor dit verhaal van vandaag de culturele kantelpunten, ook niet onbelangrijk. Nou, bijvoorbeeld de overgang van jager-verzamelaar naar landbouw en veeteelt. Zoals we dat heel goed kennen van de lineaire bandkeramiek in Zuid-Limburg. Dat is een proces wat ook in een aantal decennia heeft plaatsgevonden. En vanuit een archeologisch lange termijn perspectief zou je dat eventueel als een korte tijd kunnen aanduiden. En daarmee dus ook als een duidelijk kantelpunt. Komt ook dadelijk nog terug in mijn verhaal. Toch ook even 5 gedachten. Bolletjes ten aanzien van die kantelpunten, als je archeoloog bent en hoe je daarmee omgaat. Ik denk dat met name als het gaat om de mens in natuurlijke landschappen, dat kantelpunten vaak ook geleidelijk verlopen. Dat hoeft niet binnen een tijdsbestek van een aantal decennia of een aantal eeuwen gaan. Daar kan veel meer tijd overheen gaan. Maar het kan zo ingrijpend zijn dat je het wel als kantelpunt zou kunnen benoemen. We moeten er ook heel goed rekening mee houden dat wij maar delen zien van de archeologische neerslag van activiteiten van gemeenschappen in het verleden. Sommige dingen krijgen we gewoon niet onder ogen en sommige delen zijn ook door erosie of door erosie verdwenen uit het huidige landschap. Daar heb je als archeologie geen toegang meer toe. Dus je hebt niet een compleet beeld. We maken al keuzes binnen de Maaswerken, maar de Maas heeft ook zijn keuzes gemaakt door landschappen weer op te ruimen, wat hij eerder had afgezet met betreffende bewoningssporen of zaken en dergelijke, waar we dus geen onderzoek meer kunnen doen. Afdekking is heel mooi, maar geeft gelijk weer het probleem van herkenning in de karterende fase. Dat je het ook goed in kaart kan brengen. Afgedekte vindplaatsen laten zich moeilijker karteren dan vindplaatsen die aan het oppervlak of dicht aan het oppervlak liggen. Nou, we zitten ook met dateringstechnieken die niet zo nu nog niet optimaal werken, waaronder bij het paardengraf. En vanaf het begin
en dat moet u zien in relatie tot dat wetenschappelijk kader, hebben we ook gekozen om te werken met kijkvensters. Dat zijn die grotere prioriteit 1 gebieden. Dat zien we min of meer als kijkvensters in het landschap, waar we echt grootschalige opgravingen willen uitvoeren, vooral vlakdekkend ook dat willen doen. En als je dat doet, maar wat is dan die representativiteit van de resultaten die je uit archeologisch onderzoek van die kijkvensters haalt? Dat is soms niet eenduidig aan te geven. Ten meer omdat je met een hele lange strook te maken hebt van Maastricht tot aan Mook. Dat is een heel lang lint. En ook daarbuiten van wat is de representativiteit van het Maasdal voor een groter gebied. Het aangrenzende Duitse, Belgisch gebied, aangrenzend Nederlands gebied. Dat zijn vragen die relevant zijn. Wil je iets kunnen zeggen over die bewonersgeschiedenis? Nou, om de spanning ervan af te halen heb ik deze 7 punten in een plaatje gezet en beschouwd als kantelpunten. Eigenlijk zijn het er 6 met 1 intermezzo, ook mede naar aanleiding van de lezing van gisteravond van Bart. En kantelpunt 4, daar valt ook nog wel iets over te zeggen, met de vraagteken van is dat eigenlijk wel een kantelpunt voor, voor de Holocene dalvlakte. En deze wil ik kort met u doorlopen op basis van de archeologische gegevens. En daarmee heb ik natuurlijk de informatie uit de archeologische rapporten gehaald. En ook uit de wetenschappelijke synthese die u zag als laatste plaatje in de lezing van Leo. Om die kort met u te bespreken. En dan begin ik met de eerste. Wat ik als kantelpunt zie voor kantelpunt 1 en 2, dat zijn eigenlijk de vroege prehistorie kantelpunten. De eerste is die toegang tot dat kronkelwaardlandschap door jagers en verzamelaars aan het begin van het Holoceen, vanaf het preboreaal. Dat is een hele belangrijke. En het tweede is die eerste aanwijzingen voor veeteelt en akkerbouw en graanteelt en dergelijke. Dus een sterke verandering in levenswijze. Nou, voor die periodes, en u had het ook al kunnen horen in het verhaal van Leo, is Wel-Aaien ontzettend belangrijk gebleken. Dat gebied van Wel-Aaien heeft daar heel veel ingrediënten voor geleverd die terug te lezen zijn in rapporten en waarvan we heel veel geleerd hebben. Zowel voor kantelpunt 1 als voor kantelpunt 2. Kantelpunt 1 is vooral aan die mesolithische niveaus gebonden. Dat kronkelwaardlandschap, maar dan in opbouw gedurende het preboreaal en het boreaal. Waarin langzaam dat landschap vorm krijgt, vlak tegen de Maas aan. En waar vooral die hogere delen van de kronkelwaarden worden benut door jagers en verzamelaars uit het vroeg Mesolithicum voor allerlei activiteiten. En het hoogste niveau binnen dat kronkelwaardlandschap, het neolithische niveau, dat is met name van belang voor die overgang in levenswijze en het begin van een neolithische leefwijze met landbouw en veeteelt. Oh ja, hier ook nog even van grootschalige opgaven, Wel-Aaien, klasse 1 gebied, grootschalige opgaven, grootschalige vlakken. En we zitten bijna tegen de Maas aan. Dit was nog nooit eerder zo in een Holocene setting gebeurd in archeologisch Nederland, zo dicht bij de rivier in een Holocene setting. In ieder geval in het Limburgse Maasdal kenden we dat soort onderzoeken niet. Nou, een referentie voor dat vroeg Mesolithicum, het gebied van de Allier in Midden-Frankrijk, wat een beetje als representatief wordt genomen voor het landschap gedurende het pre-boreaal. Een meanderende rivier die zich heeft ingesneden. Ik zit nu net Leo zijn verhaal te vertellen. Met ruggen die daarin gevormd worden en wat natuurlijk hele aantrekkelijke locaties waren voor jagers en verzamelaars aan het begin van het Holoceen. Hier een plaatje van het onderzoek. Het is vooral zeefonderzoek wat je dan uitvoert als het gaat om die vroege Mesolithische kampementen, maar ook latere Mesolithische kampementen. Rechtsboven een plaatje van hoeveelheden stenen artefacten die zijn gevonden in die verschillende zeefvakken. Linksonder een voorbeeld van een van de vondsten en rechtsonder hoe dat in het veld eruit zag. Intensief zeefonderzoek, waarbij in vakjes van 50 bij 50 of 1 bij 1 meter dan het sediment eruit wordt gegraven, in lagen gezeefd wordt. En daarmee kan je dus optimaal inzicht krijgen over de verspreiding van vuurstenen artefacten, maar ook andere vondstcategorieën
op die kronkelwaarden. En daarvan hebben we heel veel van die locaties opgegraven, of in ieder geval gedeeltelijk opgegraven. Nou, voor deze periode dus die associatie met hogere delen van kronkelwaarden, nabijheid van water. Nou, variatie in jachtwild kan je daar verwachten. Vissen, vruchten, het aanbod van vruchten, ook het aanbod van hazelaars, van hazelnoten, vanwege de aanwezigheid van hazelaar, die dan ook al vroeg in dat landschap aanwezig is. De Maas als transportroute. De beroemde kano's hebben we niet gevonden. We hebben geen Mesolithische kano's uit al die Maaswerkenprojecten. Zou je wel kunnen verwachten aan het begin. Stenen grondstoffen in de bedding van de rivier, maar ook in het late Drias-terras. Dus dat was ook een plusje, zeg maar, in de keuze van locaties voor vroeg Mesolithische jagers en verzamelaars. En die exploitatie van haalsnoten. En de oudste datering van haalsnoten is heel vroeg. Die zit echt in het pre-boreaal, wat we van tevoren eigenlijk nog helemaal niet kenden vanuit Nederland. Nou, dit polderdiagram is door Leo besproken, dat is fijn. Dan hoef ik dat niet nog een keer te bespreken. Maar we hebben dus ook die indicaties, die signalen in de pollendiagrammen van Wel-Aaien, in die pre-boreale restgeul. Dat is over 4 meter of meer dan 4 meter bemonsen, deels veen en deels jutja die daarin zit. En wat laat zien dat in de periode van de lineaire bandkeramiek, rond 5300 tot 5000, dat er nog eigenlijk niks zichtbaar is. Terwijl in Zuid-Limburg op de lustplateaus dan volop agrarische gemeenschappen daar akkers hebben, veeteelt beoefenen en grote boerderijen aanleggen. Veel houtkappen, grote delen van het landschap daar al van vegetatie ontdoen. Nou, dat geldt niet voor Wel-Aaien, zeker niet. Dat is een veel geleidelijker proces waarvan de eerste signalen in dat pollendiagram rond 5000 voor Christus begint. Met cultuurgewassen in rood en later volgen ook de kruidenachtige die ook op akkertjes wijzen. Nou, en die dateringen van het verkoolde graanresten uit vindplaats 35a, die zijn relatief vroeg en belangrijk in het kader van het onderzoek naar de introductie van agrarische levenswijze in het Nederlandse Maasdal. Akkers natuurlijk ook van belang, kleine akkertjes die in Wel-Aaien aanwezig zijn geweest, waar we overigens geen aanwijzingen voor hebben aangetroffen in een zichtbare vlak of zichtbaar profiel. Maar overstromingssedimenten van de Maas, ja, vruchtbaar en daarmee heel geschikt voor de beoefening van graanteelt. Nou, ook de materiële cultuur, het vroegste aardewerk van Wel-Aaien rond 4300 voor Christus. Afkomstig uit een depressie op een van de kronkelwaarden, waar ook een hele fondspreiding omheen zit van vuursteen en andere fondscategorieën. Dat grotere vlakje is dan die depressie, met een opvulling met goed geconserveerd archeologisch materiaal. Dat ook het besef voor mij op dat moment dat depressies in dat oude landschap, ook in dat kronkelwaardlandschap, die geleidelijk zijn opgevuld, ontzettend belangrijk zijn voor een goed grip op de materiële cultuur. Als materiaal lang aan het oppervlak ligt van kronkelwaarden of terrassen en dergelijke, ja, dan met name aardewerk, kwetsbaar aardewerk, dat versplintert, dat verbrokkelt, waardoor je daar eigenlijk weinig over kan zeggen. Maar in die voormalige depressies, die opgevuld zijn en waar dumpzones zitten van bewoners destijds, is dat een zeer belangrijke fondscontext waar we heel veel materiaal of kennis uit kunnen ontlenen. Kantelpunt 3, dan gaan we naar de late prehistorie. Zeg rond 1500 voor Christus, ook een getal wat Leo noemde. Die kronkelwaarden blijven nog in gebruik. Dit is nog niet het kantelpunt in tijd gezien. We zien hier 2 plattegronden. Ja, op de foto is het 1 plattegrond. Het zijn 2 foto's van dezelfde plattegrond. Nou, lang wikken en wegen is hetzelfde. Maar de plattegronden die u ziet, aangegeven, deze en deze. Deze is middenbronstijd en deze is in het Neolithicum. Die liggen nog op de kronkelwaarden. Dus op dat moment was het nog altijd de moeite waard voor de bewoners uit de bronstijd en het Neolithicum om daar huizen te bouwen. Gebonden met die kronkelwaarden. Maar daarna komt dat niet meer voor en zien we een ander bewoningspatroon en die verschuiving van bewoning in de late prehistorie, dus zeg vanaf de late bronstijd, vroege midden- en late ijzertijd. Verder weg van de Maas, naar de hogere delen, aangrenzende delen van het Maasdal.
Dus dat is een hele belangrijke verschuiving en wat mij betreft een kantelpunt. En dat kantelpunt behelst 2 onderdelen. Die verschuiving weg van de kronkelwaarden naar dat achterland in Wel-Aaien, naar de hogere terrasdelen en vooral de rivierduinen die daar ook op liggen. En het tweede is ook de bewoningsintensiteit, waar ook Leo een voorbeeld van gaf. Dat ineens zie je heel veel plattegronden van huizen. Het zijn meer gehuchten geworden, terwijl je wel moet denken van wat was nou precies gelijktijdig als je zo'n vlak ziet. Dat kan ik hier laten zien. Werkvak 1, de eerste aanwijzingen daarvoor, dat er meerdere huisplattegronden dicht bij elkaar liggen. Misschien meerdere bouwfasen van 1 of 2 huizen met bijgebouwen erbij. Het cultuurlandschap krijgt vorm, of meer vorm dan in de voorgaande periodes, in een andere landschappelijke setting. En vooral later in de late prehistorie. Nou, werkvak 3, heel belangrijk, met een enorme hoge dichtheid aan grondsporen, wat ook op de foto's te zien is, het onderzoek van Baak van werkvak 3. En wat zich ook voortzet nog in dat verdere achterland, buiten de contouren van de hoogwatergul van Wel-Aaien, want ook daar wordt onderzoek gedaan in het kader van de vergroting van, of de uitbreiding van de vergrote haven daar bij Wel-Aaien. Ik denk een kantelpunt. Veel intensieve bewoning, in ieder geval in Wel-Aaien, en een verschuiving van de woonlocaties. Nog wel ook even te benoemen dat een aantal begravingen wel zijn gekoppeld nog altijd uit deze periode aan de kronkelwaarden. Dus de aantal overlevenden zijn in die kronkelwaardcontext begraven, terwijl de nederzettingen meer in het achterland lagen. Op zich een interessant fenomeen van hoe je dat zou moeten interpreteren en duiden. Nou, dat cultuurlandschap krijgt verder vorm, ook in de zin van begraven. Er worden grotere grafvelden ook ingericht. Voor deze periode hebben we daar eigenlijk helemaal geen grip op, geen zicht op. Nu zien we ook cultusplaatsen die verschijnen in dat landschap. Dit is de meest bekende, die van Lom, nou ja, aan de oever van de Maas. U ziet hoe kort die afstand is tussen de cultusplaats en de huidige loop van de Maas, die min of meer de oude loop van de Maas ook weerspiegelt. Rechthoekige greppelsystemen, een grote en een wat kleinere, met daar allerlei graven in vanuit de IJzertijd, maar ook uit de Romeinse tijd. En vooral de hele samenhang, de layout van die greppels en structuren en dergelijke wijst op een cultusplaats. En daar zal de Maas zeker ook een bepaalde rol in hebben gespeeld. Ook allemaal kijkvensters. Dit was kijkvenster Lom. Nog even voor de duidelijkheid. Dus we zijn niet meer in Wel-Aaien, maar in Lom. In Wel-Aaien hebben we niet zo'n greppelstructuur gevonden. Lom wel. En gaan we naar het zuiden van het grensmaasgebied. Iets ten noorden van Maastricht, bij Itteren. Nou, daar is ook zo'n greppelstructuur tevoorschijn gekomen met allerlei begravingen erin. Dat begint ook in de IJzertijd en maakt ook deel uit van een veel groter cultuurlandschap, waar van tevoren die vegetatie allemaal is verwijderd en waar nederzettingen aanwezig zijn, ook meer noordelijk in Voelwammers, ook meer zuidelijk bij Borgharen. De hogere delen van het late Driasterras die intensief werden benut en waar je echt kan spreken van een volwaardig, maar zeker een meer volwaardig cultuurlandschap met heel veel verschillende complex type componenten van een groot systeem waarvan delen vlakdekkend zijn opgegraven. Kantelpunt 4, de Romeinse tijd. Dat is het kantelpunt, als u dat nog herinnert, met het vraagteken erbij. Nou, Limburg heel erg rijk aan Romeinse vindplaatsen. Wat ik belangrijk vond ook te lezen in de synthese, dat slechts 8 vindplaatsen na de waarderende fase van de Maaswerken in aanmerking kwamen voor vervolgonderzoek. Dat is relatief weinig, gezien de rijkdom van Romeinse vindplaatsen op de hoge delen aan weerszijden van de Holocene Maasdal, maar ook in het Lustplateau. Dus dat is ook mijn ervaring van al die onderzoeken in de afgelopen 20 jaar, dat we eigenlijk heel weinig Romeins hebben opgegraven, op 1 uitzondering na, of 1 complex type na, dat laat ik dadelijk zien. En het lijkt erop dat de Romeinse gemeenschappen ook steeds weer verder weg van die Maas gaan zitten en dus daarmee ook min of meer buiten de contouren van de plangebieden van de Maaswerken terechtkomen. Waardoor ze ook niet binnen onze onderzoeksgebieden vallen. In de synthese wordt daar ook het verdere achterland beschreven en daar zie je ook Romeinse componenten vanzelfsprekend. Maar binnen de onderzochte arealen van de Maaswerken hebben we daar heel weinig voor.
Nou, het beroemde voorbeeld van Borgharen op het hoge terras wat nog droog is bij de overstroming daar ik dacht in 1995 of 1997. Maar er is niet zoveel Romeins opgegraven. Dus een vertrek vanuit de Holocene dalvlakte, die grotendeels wordt verlaten. Maar we zien wel een continuïteit in het gebruik van de grafvelden uit de late prehistorie, uit de voorafgaande ijzertijd. Dat zien we, daar kom ik zo op. Eerst nog even Wel-Aaien. Een van de hele weinige voorbeelden van een Romeins nederzettingsterrein met wat bijgebouwen en een hoofdgebouw in werkvak 1 van Wel-Aaien. Op een late Driast ondergrond, dus een terrasondergrond, iets hoger gelegen boven de Holocene afzettingen. En op een laag rivierduin, ook onderzoek van Baak wat hier is uitgevoerd. Dat is een van de weinige voorbeelden. En als we naar het kijkvenster Lom gaan, dan zien we ook begravingen uit de Romeinse tijd, crematiegraven met name, die wat meer richting de Maas liggen. Een beetje het patroon wat we ook uit de late prehistorie hebben gezien. Maar de Romeinse bewoningsresten zitten alweer wat hoger. En het wordt ook echt geduid, ook in de synthese, maar het blijkt ook uit al die onderzoeken en rapporten, dat nederzettingssporen op de hoger gelegen oostelijke terrasdelen liggen. Dus die verschuiving weg van de Maas gaat verder. Er zit een continuïteit in vanaf zeg maar de late bronstijd en we zitten nu inmiddels in de Romeinse tijd. Die continuïteit in grafvelden, dat is wel heel erg mooi. Dit is dan Itre Emmaus. Ook een van de gebieden die inmiddels volledig ontgraven zijn en waar een nieuw natuurgebied ligt. En waar we vooral Romeinse graven zien binnen een greppelstructuur uit de late prehistorie, uit de ijzertijd. En waar ook een aantal ijzertijdgraven liggen, maar met hele rijke inventarissen. En waar woonden die mensen dan? Is dat de villa van Borgharen? Dat lijkt me wat ver weg. Of zit dat toch meer, die grotere nederzettingen, of mogelijk ook villa-terreinen, zit nog meer verder in het achterland. En dan kom je in het Julianakanaal-gebied terecht. Nou, het Julianakanaal, dat is in de jaren 20, meen ik, aangelegd. Daar zijn een aantal archeologische waarnemingen gedaan, maar daar is eigenlijk heel weinig over bekend. Maar het kan best zijn dat daar een rijke Romeinse nederzetting heeft gelegen in die zone, of wellicht een villa, waar dit grafveld met dit rijke inventaris mee verband houdt. De intermezzo, gisteravond in de tweede lezing door Bart van der Bos is heel veel verteld over de Vikingen en de Noormannen en dergelijke. Ik heb hem hier niet als kantelpunt benoemd, maar als intermezzo, omdat het wel heel aardig is om daar kort aandacht aan te besteden, dat een van de werkzaamheden die gedaan wordt in het kader van de grensmaasprojecten, is het controleren van het uitgezeefde grind en zand op metalen voorwerpen, archeologische metalen voorwerpen. Dat hadden we in het begin helemaal niet bedacht. Dat kwam in de loop van al die jaren ineens tevoorschijn, met name in samenwerking met Raap, met Jan Roijmans. Want er hangt een magneet in die zeefinstallaties die het metaal eruit pikt. Want metaal is verontreiniging voor het consortium Grensmaas. Ze willen grind en zand en zo mogelijk gescheiden. En dat metaal moet er zoveel mogelijk uit. En die metalen magneet haalt die voorwerpen eruit. En die komen samen in een container. En die container kan je bekijken en dan kan je gewoon zien van wat zit daarin. Nou, een mandje wat in het tweede plaatje zichtbaar is daar een klein onderdeeltje van. Maar er zitten hele specifieke voorwerpen in die wij niet kennen uit alle opgravingen van de Maaswerken. Dus niet in de nederzettingscontext, niet in de grafcontext, maar die wel een onderdeel zijn van het verhaal van de bewoningsgeschiedenis en daarmee het verhaal van het Maasdal. En er zitten wapentuig bij, wat uit de periode van 9e eeuw, 10e eeuw, ook daarvoor de Merovingische periode. Maar er zitten een aantal specifieke metalen voorwerpen bij, lanspunten, speerpunten, zwaarden en dergelijke. Niet heel veel uit de periode van de Vikingen en die in dat licht van het verhaal van gisteravond ook zijn plek krijgen en die Bart ook deels benoemd heeft. Hadden we hier nooit op ingezet en daar ook geen afspraak over gemaakt met het consortium Grensmaas, dan hadden we daar nooit zicht op gekregen. En dit zijn echt stukken die ik heel erg belangrijk vind als bijdrage aan dat archeologisch onderzoek van de Maaswerken. Goed, nog 2 kantelpunten, die zal ik heel kort benoemen. Hoe zitten we in de tijd? Het kan inderdaad een beetje sneller.
Beetje sneller. Oké. Twee laatste kantelpunten, want zoals u weet, ik ben vroeger prehistorisch archeoloog, middeleeuwen en later is al wat verder van mijn bed. Maar in de middeleeuwen zie je verder helemaal geen rurale nederzettingen meer in het Holocene Maasdal. Dat wordt helemaal verlaten voor woonactiviteiten. Men gaat nog hoger zitten en vaak op de pleniglaciale randen van het Maasdal. Ik vind een heel mooi voorbeeld Beegde Eertwerk. Dat valt buiten de onderzoeken van de Maaswerken, maar dat ligt op een hele mooie kaap die uitkijkt over de Holocene dalbodem. Met middeleeuwse bewoningssporen die daar onder andere zijn aangetroffen en waarvan u hier de plattegrond ziet. Dus wonen, nee. Met uitzondering van stenen huizen enkele, dat zijn er niet veel. Eén daarvan is ook als onderdeel van het Maaswerkenonderzoek onderzocht. Huis de Hildert, door Xavier van Dijk van Raap, die daar het initiatief zelf voor genomen heeft destijds, om dat te onderzoeken. Nou, dat zijn hele specifieke woonelementen in een veel groter landschap, wat vooral bestaat uit rurale afzettingen of nederzettingen. De kastelen die her en der aan weerszijden van de Maas verschijnen, maar altijd op hoge posities liggen. Dat is wel een ander ding dan de nederzettingen zelf. Dus stenen huizen en kastelen en dergelijke. Maar ook heel weinig aanwijzingen dat die echt dicht aan de Maas liggen. Tenzij ze heel hoog op een terrasrestant liggen met een steilrand, zoals bijvoorbeeld in Kessel. Wat wel aan de hand is voor de middeleeuwen zijn activiteiten op economisch gebied, waaronder mijlenkuilen. Rechts ziet u het plaatje van Welaaien werkvak 4. Alle sterren zijn mijlenkuilen. Nou, dat geeft aan dat dat een intensief iets is. Daar werd houtskool in geproduceerd. En dat houtskool deed weer dienst voor ijzerproductie, het vervaardigen van ijzervoorwerpen en dergelijke. Dus een economische activiteit die nog wel in dat oude nederzettingsareaal en begravingsareaal van allerlei plangebieden plaatsvond, maar de bewoning zit daar verder in het achterland. En economische activiteiten ook in het Grensmaas, meer zuidelijk. Molenstenen die daar tevoorschijn kwamen uit de middeleeuwen, 4 bij elkaar, waarschijnlijk verloren tijdens transport op een boot en niet meer gered, niet meer verzameld om ze alsnog te gebruiken. Halffabrikaten van molenstenen, heel bijzonder. Dus die daar de molens meer stroomafwaarts werden verstuurd, verscheept en daar nog verder wat bewerking hadden. Want dat was een maatwerkklus, voordat ze dan bevestigd konden worden daar in de molens. Heel bijzonder materiaal, afkomstig uit de Eifel. Bij de open dag van de Grensmaas, ik weet niet of een van u daar geweest is, maar daar werd een van die molenstenen tentoongesteld. En rechts ook de overblijfselen van een scheepje uit de 12e eeuw, wat bij de graafwerkzaamheden is aangetroffen. En waar ook mergelblokken bij werden aangetroffen. En waarschijnlijk een bootje wat vergaan is, een platbodem, waar mergelblokken op gelegen waren. Dus economisch transport van mergelblokken, ook weer stroomafwaarts verder het Maasdal in. En dat zijn toevalsvondsten op 9 meter diepte tijdens de graafwerkzaamheden van het consortium Grensmaas, maar wel op basis van een melding van de kraanmachinist. En zo zijn er meer meldingen gedaan door de kraanmachinist. En op afroep zijn dan medewerkers van Raap daar komen kijken. En is wel of niet ingezet op verder onderzoek. Maar u zult direct begrijpen, 9 meter onder huidig oppervlak, dat laat bijna niet toe om dat op een goede manier te onderzoeken. Dus je bent afhankelijk uiteindelijk van wat er boven komt door de graafmachines. En het laatste, de kantelpunt, en dat is eigenlijk een beetje in het licht ook van morgenochtend. Dan gaat een deel van u naar Maasband, waar we gaan kijken naar zo'n historisch cultuurlandschap waar een hoogwatergeul gegraven gaat worden. Daar ligt een mooi dijkensysteem, een historisch dijkensysteem. En ik denk ook de aanleg van dijken in die lagere delen van het Holocene Maasdal, bij gehuchten als Maasband bijvoorbeeld. Dat hele initiatief, de denkwijze daaromtrent, van waar leg je dijken aan, leidijken, wat een heel specifiek fenomeen is. Ik denk dat dat ook een kantelpunt is, want dat heeft uiteindelijk bepaald van of gehuchten wel of niet bewoond konden blijven worden. En heeft ook sturing gegeven aan hoogwater van de Maas. En daarmee ook het gebruik van agrarische gronden en dergelijke. Er is heel weinig onderzoek naar gedaan. En ik hoop dat Maasband ook de basis is voor dijkenonderzoek in de zuidelijke Maasvallei en dat we daar nog heel veel van kunnen leren. Eén foto staat op zijn kop.
Nou, dat is heel symbolisch voor een kantelpunt. Die moet u even andersom lezen. Goed, ik ben klaar met mijn verhaal. De synthese is in 2018 gepresenteerd. Met al die thema's en onderzoeksvragen. En morgenmiddag wil ik dat nog weer koppelen aan een onderzoeksagenda voor het Maasdal en het gebruik van verwachtingskaarten en dergelijke. Maar dat staat pas morgen op het programma. Dank voor je aandacht. Hartelijk dank, Eelco. U heeft allemaal het enorme voordeel van het zijn van archeoloog kunnen zien van de enorme lange termijn perspectieven die zij kunnen schetsen. 2 vragen. Ik heb een beetje slecht zicht. Hier is een vinger voor. Aha, prachtig. Dan hiervoor. Dat is nat. Ja. Ik ben Guus Peters. Een vraag. U had het over het intermezzopunt van de Vikingen. Ik ging me toen afvragen van, u had beschreven van de ophoging van het Maasdal. Maar vanaf het jaar 1000, dan vinden er grootschalige ontbossingen plaats op de plateaus. Is er een indicatie wat de invloed is geweest op de ophoging van het Maasdal sinds die tijd? Eigenlijk met andere woorden, als we die Vikingen willen vinden, hoe diep moeten we graven? Nou, er ligt in ieder geval dat post-Romeinse zanddek. Maar goed, dat is afgezet deels voorafgaand aan de periode van Vikingen. Maar ik denk ook deels gelijktijdig. Maar het is eigenlijk ook een beetje in de lijn van Leo zijn verhaal. Ik wil het even op een andere manier proberen te beantwoorden. In al die onderzoeken, ook in het zuidelijke grensmaasgebied. Wat ik zo mij herinner, maar ik moet die synthese daar dan goed over op nakijken, zijn er heel weinig nederzettingen of nederzettingssporen uit de 9e eeuw of 10e eeuw gevonden, uit de Carolingische periode. En ik denk dat die vernatting van het gebied, van de Maas, die dat gebied met de overstromingsgevaren en het verschuiven van die bewoningslinten in het Maasdal, dat je kan afvragen of je ook wel moet verwachten dat daar in de 8e, 9e of 10e eeuw nederzettingen hebben gelegen, dicht tegen de Maas aan. Ja, maar oké, maar het gaat me om de hoeveelheid grond dat daar bovenop is gekomen. Wat is de inspoeling geweest vanuit het Heuvelland na de ontbossing van de grote plateaus op het Maasdal? Ik kan dat niet in meters aangeven, maar ik kan wel verwijzen naar dat bootje uit de 12e eeuw wat op 9 meter diepte ligt. Ja. En dat is natuurlijk in een dynamische context van de Maas met omwerking van oude terrasrestanten, grind vooral wat daar ligt. Maar het kan op meters diepte liggen. En in dat verhaal passen ook de boten natuurlijk, de vikingenboten en dergelijke. Ja, het geeft aan als je een bootje uit de 12e eeuw op 9 meter diepte kan vinden, dan een boot uit de periode van de vikingen, een paar eeuwen eerder. Ja, dat kan ook op die diepte liggen en eventueel helemaal omgewerkt zijn. Dus landschappen die dat verhaal met archeologische bewijsvoering, die dat verhaal van de vikingen zou kunnen ondersteunen voor Elslo, kunnen mogelijk ook helemaal geërodeerd zijn, omgewerkt zijn, waardoor je daar nauwelijks schip op krijgt, behalve in de vorm van die metaalfondsen. Ja, oké, dank u wel. Je liet zien dat in die vroege prehistorie mensen steeds verder van de Maas zijn gaan wonen. Steeds hoger op de terrassen. Waarom? Dat heeft met de overstromingslast te maken van de Maas. Dus het achterland wordt meer vegetatie gekapt, hè, in de zin van het vrijmaken voor landbouwgronden en voor nederzettingen. Vooral in de late prehistorie. Ik denk dat dat in de vroege prehistorie nog niet echt aan de orde is. Zeker niet in de jaarsverzamelaarsperiode. Ook niet bij de eerste boeren en eerste mensen die veeteelt beoefenden. Maar in die late prehistorie, en dan ga ik uit van ongeveer late bronstijd, zeg 1000 voor Christus, 800 voor Christus, die periode, en dan verder, dat het achterland steeds meer grootschaliger wordt opengelegd ten behoeve van nederzettingen, ten behoeve van achtergronden en dergelijke, waardoor de waterafvoer vanuit het achterland versneld gaat plaatsvinden en die overstromingslast toeneemt, met als gevolg ook uiteindelijk de afzetting van dat post-Romeinse dek. En klimaat, dat speelt ook het Atlanticum, Ja, nat. Ja. Oké, hartelijk dank. Oh. Ja.
Hartelijk dank. Ik wou hiermee, dit is het moment voor een kleine pauze, denk ik. Die pauze kunt u natuurlijk aan koffie besteden en thee. Maar in ieder geval denk ik dat u ook even de infomarkt zou moeten bezoeken. U kunt dat nu in de pauze al een soort verkennend bezoekje afleggen. En dan straks na de lezing van Tim Soens kunt u lunchen, maar ook nog weer verder die infomarkt bezoeken. Het moet wel vandaag gebeuren, want de infomarkt wordt na de lunch weer opgebroken. Het gaat om allerlei instellingen die op wat voor manier dan ook thematisch met dit congres verbonden zijn. En ik hoop u dan terug te zien om 11:55.